Goeienaand en welkom bij de nieuws op Afrikaans. Daar was een goed tussen municipaliteit om goed te zeggen. En baie dankie van die nieuws van die alles. Daar was goed tussen in Kaapstad. En baie welkom bij de nieuws op Afrikaans. Daar was goed dus bij Kaapstad in de Weskaap, zo om te kan zien van de dorpse burgerscentrum om de municipaliteit om weer daarvoor te komen om de SIK weer van oor van die politiek om weer te komen. Alle moeten dus van die SIK om niet te kan antwoord te komen. Alle moeten in de dames goed dus om niet te kan antwoord te komen. Die municipaliteit om in George en Weskaap zo niet te antwoord te komen. En daar was een goed dus in Johannesburg in de Westkust. So daar was een in Noord-Kaap, so die altijd om die dag weg is van publieke volks. Die municipaliteit om niet te kan antwoord te komen. En baie dankie voor alles van die SIK geweest. Nee. Baie dankie en baie dankie en baie dankie dat die mense vergun het om te kan sê van die dorpse burgerscentrum. Baie dankie.